ik ga het proberen. Marco Schuitmaker, Noordergetver. Ja! High five! Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Welkom bij een nieuwe aflevering van Noordergetver. En vandaag zijn we in Arendsgenhout. Dan gaan we niet alleen heel veel bier drinken, dan gaan we Gethellere muziek luisteren, maar ook backstage gaan we interessante gesprekken hebben met leuke artiesten. Ik ga even mijn bandje scannen. Bandje even checken. Ja. Hey, wacht even. Wacht even. Wat? Ja, ik ben niet aan het werk, aan de hobby. Ja, Wacht, dit is Peter van Wie is de Spitze? ja dat klopt, ja. Ga ze dat gaat zingen? Ja, nee, vandaag niet. Zondag gewoon eens zingen. Oh, we zondag gaan we hier moeten zien. Ja, moest gewoon zondag weer komen. Oh, dat zou ik wel leuk vinden. Ja, En mij gebeuren er vandaag ook nog spannende dingen, of niet? ja, Outsiders natuurlijk, daar ga je dadelijk beginnen. Altijd. En Marco Schuitmaker, Nachtvlinders. Nachtvlinders. Ja, wat wil ze nog meer? Hier. En ga ze met me met, gaan we de trein beginnen. Even gewoon naar samen. binnen. Ja, is goed. Doei! Hey, oh ja. Hoe is Niels? Niels, ja, die is er vanavond helaas niet bij, is krank, dus ja goed, dat is een heel lop overmacht. Hè. Wat hebben ze met hem gedaan? Ja, ik weet ook niet wat ik met hem gedaan heb, maar ja, helaas. Is te veel naar de Getver gegaan? Te veel Noordergetver, dat zal het zijn. Wat was er vanavond vooral nee doen? Zijn oog blijven staan. Ja, maar dat is ze, zegt ze net. Nee, niet zijn oog, dat heb ik niet gezegd. Wat is ze dan? Gewoon rustig, stom kijken, maar niet zijn oog blijven staan. Dat is Sue. Wie is ze dan? Sue. Ja, gewoon stom kijken, gewoon zichzelf zijn. Ja, zo ja. Nog eens, stom kijken. Ja, gewoon mezelf zijn, Wat? gewoon normaal. En wat was er vooral waal doen vanavond? 10 in de top lopen, en 10 in de wc, dan moest je gewoon niet meer zeiken, dat is ook kut. Och, kut. Bij het begin is dat wel lekker, maar wordt hij eigenlijk ook... Lekker waar? Ja, dan wordt hij eigenlijk ook plakkerig en vies en koud. Wat moet je vanavond niet doen? Kotsen? Nee, dat is vooral niet bij haar. Ik kan je zeggen, dat is de relatie zo uit. Niet sexy. Nee, maar andersom bedoelde ik. Nee, ja, met iemand anders naar huis gaan, dat zou nog wel mooi zijn. niet? Ja. Nee. Vooral niet samen invaren, dat is eigenlijk onverstandig. Dat moet ze nooit doen. Oh, wat verstandig. Dus Wie wist hij dan? ik ben met de auto hier. En wie wil beren op zich al op? Ja, genoeg, maar ik vaar niet naar hem. Wie kunt ze toestaan? Ik laat me helemaal naar hem varen door een nuchtere vriend. Wat is het verschil tussen het Limburgs publiek en de rest van Nederland? Ik vind dat mensen hier zijn altijd gewoon lief voor elkaar, weet je. Oh, Ja, nee, maar mensen, als je hier komt, iedereen is gewoon netjes. Iedereen gaat beleefd. Bier drinken en kut roepen. Maar iedereen gaat ook wel, maakt er ook wel echt een feestje van. ik ook. Ik kom dadelijk even gaan eten. En dan hoef je niet te kotsen. Hoef je niet uit te roepen. Ik heb van de Maar als dat hyper queer is, Ja. moet je dan met een zuk. Heel gezellig hier. Heerlijk. Dadelijk heb wie heet dat? Schuit hem maar. Dadelijk heb Mark. Marco. Wil ze nog een laadkar huren? Wat moet ik? Een laadkar huren. Ja? Wieso des ik dat? Daar zit er. De eigenaar van de laadkar. Olaf, ik heb door. Zal we een pilsje bestellen? Ja, wacht. En pils. Ja. Maar wacht even. Hè? Nog een, hè? Ja, Maar dat is zekerheid. ja, ik doe een beetje hobby. Toppen. Ik doe de drankverzorging. Maar niet voor mezelf. Ja, maar vooral voor dat de lui achter de bar genoeg hebben. Dus, Ik kom van Echt, Limburg. Nee. Ja, helemaal hierheen op de Waarom? feesten. Op de feesten, gezellig hier. Het is echt super gezellig. Wieso? Ja, het is de tentje in Arendsgenhout, dat is altijd gezellig. Jij gaat een heel weekend. Ik gewoon eigenlijk zaterdag niet, morgen niet. Wieso niet? Omdat ik moet werken. Wie Ah. is onze favoriete sponsor? Het is gewoon saamhorigheid en gezelligheid. Ook al kom ik van Kerkroo, maar het is echt gewoon een beetje van de collega's. Kunst en hulpwerk terecht.
Ah ja, het is gewoon fantastisch om mij een feestje te vieren. Immer gewoon. Ieder jaar. Maar word je niet moe om Engelbewaarder nog na 3 jaar nog steeds te zingen? Nou, je gaat zo meteen zien waarom ik daar niet klaar mee ben. Als je het podium oploopt en die mensen zingen vaak nog harder als dat ik zelf überhaupt kan. Ja. Dat geeft zoveel energie, dat verveelt nooit. We hebben net Marco geïnterviewd, superleuk. En hè? Nee! Is iedereen hij? Oh, je zit undercover hè? We zijn vandaag undercover, we zijn het heen vandaag, hoor. Maar is iedereen hij met weer zijn spitsen? Ja. Wat doet je hij? Gewoon drinken. Marco, bier. Tuinfeestje van Petra. Aber dieses Musik, ja? Ja. Deine Musik. Naja, das brauchst du zwischendurch. Wenn du das ganze Jahr auf der Bühne stehst, dann musst du auch zwischendurch schauen, dass du Zeit hast, dass du runterkommst und dann gibt's Gas. Gas! Und das können die Holländer. Dat is geil. Ja, die Hollander, ja! Oh, dit is superleuk. Je kent heel veel lui en zo. Ik moet wel zeggen dat voor lui draaien die ze kennen, is toch altijd anders of spannender of zo dan lui. Gek hè? Ja, dat is echt niet normaal. Als ze dan in Noord-Limburg komen of zo, op vanaf het begin, misschien is dat ze te groot wil doen of zo. Dat, ja, ik weet niet hoe dat dan zit. Nee, ja, ik herken dat wel, ja. Maar vorig jaar wordt fantastisch. Dus in principe is het bij mij zo, hè. We hebben het toch onderling met artiesten, als je stress voor een optreden. Bij mij is het altijd de eerste keer ergens, dan is het zo. Maar als het vorig jaar hier is geweest en de wedstrijd wordt superleuk, dan weet ze ook dat het vandaag goed is. De sfeer is goed. Dus dan is het vandaag lekker relaxed en gas geven. Ik ga meedoen met de gemeenteraadsverkiezingen. Echt? Ja. Met gisteren als wat? Ja. Dat is trouwens helemaal nieuw sinds gisteren. Oh, we hebben een scoop! Ik wist nu je burgemeester van Hulsberg. Nu je burgemeester van Hulsberg. Vanavond moeten ze niet te veel drinken, dan blijven ze morgen nuchter en dan kunnen ze morgen nog werken. Moest ik werken, man? Morgen werken. Nee! Wat kom je aan de lui doen? Oh! Geen paparazzi, En het is stichter leuk goed. Wat is? Het is stichter leuk goed. Ja, ik denk doe de extra grote oorbellen. Dat is van Zeeland, hè? Niet! Ja, zeker. En heb je deze chick opgedaan uit Limburg? Ja, Hoe kom je daaraan? wie krijg je met de voetbal? Niet! Ja, En nu ben je hier! ja. En dan blijf je hier! Niet voor ja, nog niet voor altijd. Ja! Limburg is leuk. Ik ben nog te jong, ik heb geen geld. Ik moet Ja, maar, sparen. maar nu heb je een sugar mama. Kijk maar. Nou ja. Wat ik echt nog wel zou willen, is misschien in een film spelen. Oh, leuk! Ja, dat lijkt me nou echt geweldig. En Flikken Maastricht. Ja, is ook leuk. Flikken Maastricht. Ja, bij deze open Ja, sollicitatie. Flikken Maastricht. Angela. Het is maar lekker terug naar bed. Ben nog even bij mijn vriend. Kost nou echt niet veel aan doen. Want het tegen onderweg. Ik zie niet morgen weer. Want het glas wordt leeg. Het glas wordt leeg. Zo, nu opgeflikkerd. Duizenden strepen, duizenden bomen. Bij de gedachten, bijna de dromen.